met een aankomen aan het ijsziekje. Dat wil de vogelwacht van Grauw. Even het bestuur docht het meenemen van toezen en leerpaaien en protesteer aan de gruidevogel staan. Ze pleit zich ervoor om speciale leerpaaiengebieden aan te wijzen, waarin de vogel alle ruimte krijgt. Verwetrediel stelt definitief 1 miljoen euro beschikbaar voor het oplossen van de problemen bij het bedrijventerrein in Haarlem. De ondernemers op dit terrein klaaien al jaren dat ze net uitrijding kennen. Santje huizen onder de Donia wijst in de uitrijding in het paad. Maar de huiseigeners willen op dit stuit onderhandelen. De gemeente Zuidwest-Friesland is een van de best presterende gemeenten op het gebied van thuiszorg. Dat blijkt uit een onderzoek van de Abfacabo. Het boek onderzocht in de 50 grootste gemeenten van het land hoe ze met de huishoudelijke zorg omgaan. Van de 12 Friese gemeenten die het onderzocht binnen eindigen Zuidwest-Friesland op het 4e plak. De vrachtwagenchauffeurs die het pompen brengen in het ooststreemde gebied Somerset in Engeland doggen net volle oors als wachtie. De opbouw van de pompen hier de laatste dagen een soort vertraging door harde wind en pech maar een grote kraan. In de regen stien de chauffeurs te wachten om haar een vrachtauto te leveren. Een belangrijke put van de pompen met het wetter uit het gebied voor het pompen. Joen en vannacht eerst Rijn, dan droeg. De zuidwestenwind helpt aan, ons storm krijgt njogen en tegen zwieren windstjetten. Het wordt 4 graden. Morgen geregeld zinnen, maar ik stormbuien met tonger en hagel. Aan de kust en op het water om het middenzoeren heen een zwieren zuidwester storm. Het wordt morgen een gratis 10.